Van harte welkom bij weer een aflevering van de Foundation for Life podcast. Mijn oorspronkelijke bedoeling met deze podcast was om mijn geloofsreis onder woorden te brengen, omdat ik van mening was dat dit de luisteraar zou kunnen helpen. Ik heb dat stap voor stap gedaan door de 3 brillen of zienswijzen te behandelen, waardoor ik God en de Bijbel ben gaan zien. Allereerst de bril van verbonden, daarnaast God is altijd vader geweest en de derde bril, God is exact zoals Jezus. Ik heb regelmatig reacties en bedankjes gekregen voor het beschikbaar maken van de podcast. En de meest gehoorde reacties zijn de volgende. Allereerst, het is prettig om naar te luisteren, doordat dingen rustig en helder worden verteld. Daarnaast ervaren mensen het als informatief, vernieuwend, verfrissend en inzichtgevend. En ten derde wordt er gezegd, je geeft ruimte om zelf na te denken en je conclusies te trekken. Nou, erg bemoedigend om dit terug te horen en dat heeft me ook aangemoedigd tijdens de opnames van de afleveringen om hiermee door te gaan. Je weet namelijk van tevoren niet hoe het ontvangen wordt en dan is dit soort feedback erg fijn om te krijgen. Veel mensen waarderen de podcast en hebben er daadwerkelijk ook iets aan. Ik hoor ook regelmatig dat specifieke afleveringen gedeeld worden met anderen. Hartelijk dank ook daarvoor, want dat helpt enorm om de podcast bij mensen onder de aandacht te brengen. Wat ik voor ogen had, mijn eigen geloofsreis helder en gestructureerd onder woorden brengen, dat is nu eigenlijk afgerond. Ik heb dat gedaan. Dat brengt me bij de vraag, hoe nu verder? Ik wil namelijk niet per se iets in stand houden omdat ik het nu eenmaal begonnen ben. Het moet wel functioneel zijn. Ik heb besloten om nog even door te gaan. Er zijn nog wat losse thema's waar ik wat afleveringen over wil maken. Eén daarvan, daar trappen we vandaag mee af. Het zal de eerste aflevering zijn in een korte serie over eschatologie. En eschatologie is de leer van de laatste dingen. Het is afgeleid van het Griekse woord eschaton, wat we ook wel tegenkomen bijvoorbeeld om Jezus te typeren als de eschatos Adam. Jezus was de laatste Adam. Eschatologie wordt ook wel de leer over de eindtijd genoemd of de leer over de laatste dagen. Ik heb daar in de serie over verbonden al het een en ander over gezegd. Met name in aflevering 8 over het lied van Mozes uit Deuteronomium 32 heb ik het gehad over de term de laatste dagen. Mozes profeteert in dit lied over de laatste dagen van het oude verbond en wat er dan te gebeuren staat. Het lied wat hij daar schrijft moest van generatie op generatie doorgegeven worden. In de laatste dagen van dit verbond komt er een overspelige generatie. Er zal oordeel zijn, vuur, ik zal hen jaloers maken door een volk dat geen volk is. Profetische woorden, waar Johannes de Doper en Jezus naar refereren. Dit is die overspelige generatie. De stad zal verwoest worden. Het koninkrijk wordt gegeven aan een volk dat geen volk is. En Petrus preekte tot de Joden tijdens zijn bekende Pinksterpreek: laat je redden, waaruit? Uit deze overspelige generatie. Persoonlijk denk ik dat hij verwees naar de profetie van Mozes over de laatste dagen van het oude verbond. Ik zal niet de hele aflevering van toen herhalen. Wat ik deze aflevering wil doen, is op een wat bredere, algemene manier inzoomen op het thema eindtijd, laatste dagen, eschatologie. En deze aflevering wil ik specifiek stilstaan bij de 4 belangrijkste visies op eschatologie in de kerkgeschiedenis. Misschien ben je al verrast door te horen dat er verschillende visies zijn, doordat je maar over 1 visie hebt gehoord in de kerkelijke context waarin jij bent opgegroeid en heb je nog nooit gehoord over andere manieren om hier naar te kijken. Mogelijk ben je nog nooit in aanraking gekomen met andere visies met betrekking tot dit thema. Dat was voor mij het geval.
Mijn visie op eindtijd was een futuristische visie. Eindtijd had te maken met iets in de toekomst, het einde van de wereld. Onderdelen die in die visie naar voren gebracht werden, waren zaken als opname, grote verdrukking, antichrist, een nieuwe hemel en een nieuwe aarde, dat soort dingen. Voor velen zal dit bekend in de oren klinken. Ik dacht dat iedereen dit geloofde en dat dit in de hele kerkgeschiedenis zo onderwezen was. Hier is geen discussie over, dit is hoe het gaat gebeuren. Het risico daarvan, of het gevolg daarvan, kan zijn dat je zo gewend bent aan een visie, het is zo verankerd in jouw theologische denkkader, dat je niet meer open staat voor andere visies. In je denken is er dan geen ruimte meer voor mogelijke andere theorieën. En het woord theorie zou ons eigenlijk al aan het denken moeten zetten en ons flexibel en open-minded moeten houden. Het is een theorie, een mogelijkheid. We spreken over eindtijdtheorieën. Dat zijn dus suggesties en geen zekerheden. Voordat ik verder ga, even dit. Ik heb gemerkt dat eindtijd in de kerk een ontzettend beladen thema is. Ik denk dat dit komt door wat ik zojuist beschreven heb. De visie op de laatste dagen is meer gepresenteerd als een zekerheid dan als een suggestie. De notie dat er ook andere zienswijzen zijn die mogelijk ouder zijn en dominanter aanwezig in de geschiedenis dan wat er gepreekt wordt, dat wordt meestal niet onderwezen. En zeker niet in de evangelische, charismatische wereld. Wat niet behulpzaam is het feit dat vanuit het futuristische perspectief, het perspectief waar ik mee opgroeide, wordt gesproken over het feit dat er in de laatste dagen, in de eindtijd dus, dwaalleraren zullen zijn. Als je dus de indruk hebt in de eindtijd te leven, maakt dit je per definitie alert op dwaalleren en huiverig voor onderwijs dat valt buiten jouw theologische kader. Ik zeg huiverig, maar soms kan het zelfs vijandig zijn of als gevaarlijk getypeerd worden. Je verschilt dan niet alleen meer van mening met degene die een andere visie heeft. Nee, het gaat veel verder dan dat. De andere visie wordt ook als een gevaar gezien en de boodschapper wordt al snel gelabeld als zijnde valse leraar of dwaalleraar waar je ver vandaan moet blijven. Vandaar deze aanmoediging aan de start van deze serie. Allereerst, wat mij betreft, is iemands visie op eindtijd zou nooit een aanleiding moeten zijn om relaties te verbreken. En ten tweede moedig ik je aan om eens met een open vizier dit onderwerp te benaderen. In deze aflevering wil ik nadenken over de 4 dominante visies door de geschiedenis heen. En de definities of omschrijvingen die ik geef zijn niet waterdicht. Het is geen exacte wiskunde, maar ik probeer de visies, de verschillende zienswijzes op een globale manier te omschrijven. En ik wil starten met de eerste, genaamd idealisme. Dit is de minst beschreven visie. De visie waar het minste documentatie over is. Deze visie kenmerkt zich door de geestelijke benadering. Alles wordt allegorisch bekeken en niet letterlijk. Deze visie zit vol allegorieën, metaforen en symbolisch taalgebruik. Het boek Openbaring bijvoorbeeld moet je symbolisch benaderen. Het beschrijft de strijd tussen goed en kwaad door de geschiedenis heen. Het onderscheidt zich doordat het profetie nauwelijks ziet als al vervuld of dat het nog vervuld moet gaan worden in de geschiedenis. Openbaring symboliseert de worsteling die de hele mensheid heeft, ongeacht de tijdsperiode waarin ze leven. En op zich is het natuurlijk prima om op die manier te kijken en dat je lessen probeert te trekken uit de Bijbel en de geschiedenis van de mensheid.
Toen in de 5e eeuw het christendom de staatsgodsdienst van het Romeinse Rijk werd, kreeg het idealisme veel aanhangers. De idealistische verklaring van Openbaring was gericht op de strijd tussen goed en kwaad. De twee krachten die lijnrecht tegenover elkaar staan. Neem bijvoorbeeld het beest in Openbaring 13. En ik zag een beest uit de zee opkomen. Dat is voor idealisten een beeld van wereldse krachten, zoals onderdrukkende staten, het kan rijkdom zijn of materialisme. De witte ruiter in Openbaring symboliseert Christus' overwinning die in elke eeuw doorgaat. Idealisme ziet Openbaring als een doorlopend verhaal in elke eeuw. En bekende leraren waren Origenes, Augustinus en Constantijn de Grote. De tweede visie die ik wil benoemen is het historicisme. Hierbij worden voorspellingen in Openbaring niet letterlijk gezien, maar als symbolen van de tijd tussen Jezus' eerste komst en zijn wederkomst. Ze dateren Openbaring rond 65 na Christus en geloven dat het boek al eeuwen vervuld wordt. Bijvoorbeeld de sprinkhanen in Openbaring 9 kunnen gezien worden als de opkomst van de islam in de 6e tot de 8e eeuw. De twee getuigen in Openbaring 11 zijn voor hen het Oude en het Nieuwe Testament, die Gods waarheid verspreiden. Het beest in Openbaring 13 wordt wel gezien als de islam, maar kan ook Satans macht zijn door de geschiedenis heen. De invloed van de paus werd wel gezien als de geest van de antichrist. Het is ook wel een manier van interpreteren van Bijbelse profetieën die symbolen associeert met historische personen, naties of gebeurtenissen. Apocalyptische boeken als Daniël en Openbaring worden gezien als vervuld in de geschiedenis. Voor sommigen is Mohammed bijvoorbeeld de valse profeet en de Koran staat dan voor 666. Historicisme ziet Openbaring of eindtijd dus als een verhaal dat zich door de eeuwen ontvouwt. Van de vroege kerk tot aan de wederkomst. Het is een visie die eindtijd niet ziet als een donkere wolk en rampspoed die over de aarde komt in de toekomst. Het gaat meer over hoe Gods plan al door de geschiedenis heen werkt. Bijna alle hervormers, mannen als Maarten Luther, Johannes Calvijn, John Knox, Wycliffe, Isaac Newton, omarmden deze visie. Erg interessant. Zij begonnen te onderwijzen dat de paus de antichrist was. Onder de protestanten was dit destijds een populaire leer. Zeker ook vanwege de strijd met de katholieken en de discussie over de positie en de rol van de paus. Vanaf de 16e eeuw, tijdens de Reformatie, beschouwden veel protestanten de paus als antichrist. De paus werd gezien als degene die de plaats van God innam op aarde, Gods vertegenwoordiger op aarde. En de protestanten verwierpen het pauselijk gezag. Veel katholieken verlieten vervolgens de kerk omdat ze bang werden gemaakt met deze boodschap. De paus was de antichrist. Mensen wilden niet het risico lopen om de antichrist te volgen en verlieten de katholieke kerk. Als gevolg hiervan, of als tegenreactie hierop, heeft Francisco Ribera, een Jezuïtische monnik, een alternatief theologisch systeem ontwikkeld. Een andere eindtijdvisie om de paus te redden. Hij wilde voorkomen dat de mensen de katholieke kerk de rug toekeerden omdat ze dachten dat de paus de antichrist was. En in zijn theorie waren openbaring, de grote verdrukking, antichrist, het beest, etc. allemaal dingen die aan het einde van het tijdperk van de kerk zouden gebeuren. Door dit naar de toekomst te schuiven werd gepoogd om de kerkverlating een halt toe te roepen. De paus was dan namelijk niet langer de antichrist. En deze visie wordt wel gezien als de wieg of de start van de futuristische eindtijdvisie.
oorsprong is dan het geven van een tegengeluid, een alternatief voor het historicisme dat tijdens de Reformatie de dominante visie was op de eindtijd. Oorspronkelijk was er dus veel weerstand richting de futuristische visie. Die werd gezien als iets dat bedacht was door de katholieken om zichzelf en de paus te verdedigen. En dit vond plaats aan het einde van de 16e eeuw. Dat brengt ons bij de derde visie, het futurisme. Deze visie schetst het beeld dat we sinds Jezus' hemelvaart in de eindtijd leven. Een periode waar de wereld steeds slechter wordt. Het gaat hand in hand met de bedelingenleer. Binnen die visie leven we nu in de bedeling of in het tijdperk van de kerk. En aan het einde, in de laatste dagen van dit tijdperk, komt er een zware tijd, ook wel de grote verdrukking genoemd. En daarnaast is er sprake van een opname van de gemeente. Deze vindt voor, tijdens of na de grote verdrukking plaats. Daar zijn de meningen over verdeeld. Futuristen baseren dit op voorspellingen in de Bijbel, zoals in Daniël, Mattheüs 24 en Openbaring. Een boek dat volgens hen geschreven wordt rond het jaar 95. Volgens deze visie zal Satans macht op aarde groeien totdat de grote verdrukking begint. Verwacht wordt dat er een nieuwe tempel in Jeruzalem komt, de derde tempel. Een tegenstander van Jezus, de antichrist, zal een vredesverdrag sluiten met Israël dat 3,5 jaar duurt. Maar dan keert hij zich tegen hen en volgt er nog eens 3,5 jaar van intense strijd, vooral voor het Joodse volk. Het Joodse volk speelt een grote rol in dit verhaal. Futuristen geloven dat zij op aarde blijven en het goede nieuws over Jezus gaan verspreiden. Deze visie is een relatief jonge manier van denken die samenhangt met de bedelingenleer, waarin Gods plan in verschillende fases van de geschiedenis wordt gezien. Zoals ik al eerder zei, gaf Franciscus de Ribera in 1585 de aanzet voor het futurisme. In 1590 schreef hij een boek over Openbaring, waarin hij zei dat de meeste voorspellingen nog moesten gebeuren ver in de toekomst. Hij zag de antichrist als een persoon die vlak voor het einde zou opstaan. Niet als de paus, zoals veel mensen toen dachten. Een andere jezuïet, Robert Bellarmine, verdedigde deze kijk om te laten zien dat de paus niet de antichrist was. En in de 19e eeuw pakte John Nelson Darby, een leider van de Plymouth Brethren, deze ideeën op en hij introduceerde de opname en maakte de bedelingenleer populair. Een systeem om Gods plan in de Bijbel te begrijpen. Darby's ideeën werden wijd verbreid door de Scofield Reference Bible. Een Bijbel met uitleg in de voetnoten. En deze maakte futurisme en de bedelingenleer toegankelijk voor de gewone mens. In de 20e eeuw bracht Hal Lindsey futurisme naar een nog groter publiek. Zijn boek The Late Great Planet Earth verkocht 35 miljoen exemplaren en werd een bestseller. En de film Left Behind uit 2000, gebaseerd op futuristische ideeën, liet zien hoe de wereld in chaos vervalt na de opname. En vandaag de dag is futurisme de meest gangbare kijk op de eindtijd in veel kerken, vooral onder evangelische christenen. Futurisme staat apart door zijn focus op een donkere toekomst en de opname. Bekende leraren die deze visie delen zijn Henry Morris, John MacArthur en bijvoorbeeld John Piper. Dat brengt ons bij de vierde visie, het preterisme. Preterisme is afgeleid van het Latijnse praeteritis, wat betekent voorbijgegaan of verleden tijd. Ze zien eindtijd als iets in het verleden. De laatste dagen hebben niet te maken met het einde van de wereld. Het ging over een einde van een tijdperk. Preteristen geloven dat de meeste, of zelfs alle, voorspellingen in de Bijbel al zijn uitgekomen.
vooral rondom de verwoesting van de tempel in Jeruzalem in 70 na Christus. Ze splitsen zich in 2 groepen. Volpreteristen, die denken dat alles, inclusief Jezus zijn wederkomst, al gebeurd is. En je hebt deelpreteristen, die verwachten nog een wederkomst. Preteristen nemen Jezus' woorden in Mattheüs 24 vers 34 letterlijk. Waar staat: voorwaar ik zeg u, dit geslacht of deze generatie zal geenszins voorbij gaan, totdat al deze dingen geschied zijn. Ze plaatsen Mattheüs 24, de reden over de laatste dagen, in de context van Jezus' aankondiging van de verwoesting van de tempel. En Mattheüs 24 wordt gezien als een antwoord op vragen die de discipelen aan Jezus stelden over deze specifieke voorspelling. Net als historicisten dateren ze Openbaring rond 65 na Christus en niet in 95, zoals futuristen dat doen. En ze zien het boek als een profetie over de eerste eeuw. Bijvoorbeeld het beest in Openbaring 13 interpreteren sommigen als een Romeinenkeizer zoals Nero, niet als een toekomstige antichrist. Preterisme richt zich bij het interpreteren van de Bijbel sterk op de context van toen, met de Joodse wereld van Jezus' dagen in gedachten. Bekende leraren van het preterisme of deelpreterisme zijn Kenneth Gentry, R.C. Sproul, N.T. Wright of Harold Everly, om er maar een paar te noemen. Nou, een hoop informatie. Ik laat het hierbij voor nu en ik laat je achter met een vraag. En de vraag is: was je op de hoogte van de verschillende visies die er bestaan? En als je ze naast elkaar zet, wat lijkt jou dan het meest aannemelijk? En wat komt gevoelsmatig het beste overeen met het karakter van God dat in Jezus geopenbaard is? Bedankt voor het luisteren en tot de volgende aflevering. Je luisterde naar een aflevering van de Foundation for Life podcast. Via onze website zijn er verschillende mogelijkheden om toegang te krijgen tot meer onderwijs. Zoals onze e-courses, de verschillende boeken die we hebben uitgegeven. En via ons YouTube kanaal zijn al onze conferenties terug te kijken. Als je ons wilt ondersteunen, dan kan dit door deze podcast te delen of te liken. Of door middel van een gift via onze website www.foundationforlife.nl.